Hallo Big Legion en welkom bij een nieuwe part van Ghost Recon Wildlands. Ik heb een keuze kunnen maken en dat houdt in dat wij naar de andere kant van het water gaan, uit gaan stappen en de andere twee takken gaan aanpakken van deze game en aan het einde Elsweño gaan killen. Het leek me toch beter, voornamelijk qua story elementen eigenlijk, dat we natuurlijk alles meenemen en het voelt gewoon completer. Maar als goed is krijgen we nou informatie van boven. We're on the ground in Okoro. What have you got for us? Okoro is the heart of cocaine production in Bolivia. The network there was built by El Yayo and predates Santa Blanca by more than a decade. When El Yayo joined the cartel and became the boss of production, he handed Okoro off to his grandson, who goes by the name El Emisario. The Emissary. He spends most of his time outside the province, rubbing shoulders with politicians in Sucre and greasing the wheels for the cartel. Not really his job, but the guy's something of a charmer, and he figures this is the best way to make his grandfather proud. El Yayo lets it slide so long as Okoro continues to produce. Fact is, the network is so well established that it pretty much runs itself. El Emisario's assistant handles the rest. Get in there, gather intel on Okoro's production sites, and start fucking things up. That'll put pressure on El Emisario to come back to Okoro and get things back on track before Granddad finds out. When that happens, we grab him and use him to get to El Yayo. Getting an upload from Bowman. Looks like she's got some intel on El Emisario. Kijk eens aan, we gaan nu dingen kapot maken. Dat klinkt goed. Maar eerst nog weer een video. You all know El Yayo, highest ranking Bolivian in the Santa Blanca cartel and their head of cocaine production. But you may not know his grandson. Gonzalo Yana, aka El Emisario, the Emissary. Yayo taught Emisario everything he knows. How to produce the best polvo in all of South America, how to maintain relationships with the local Bolivians, and most importantly, how to serve your Santa Blanca masters. Emisario looks up to Yayo, would do anything to honor him, to make him proud, which is exactly what makes El Emisario the perfect target. His greatest fear is shaming his grandfather. If we hit his coke operation in Okoro, he'll come running back to fix things. That's when we grab him. With a little luck, he'll give us everything we need to know about dear old grandpa. Kijk eens aan, dat klinkt helemaal goed. We gaan dingen kapot maken. We gaan ervoor zorgen dat de hele productie van cocaïne in dit land gestopt wordt. En dat dus El Sueño geen geld meer binnenkrijgt daarvan. Dus hebben ze de security aangepakt, waardoor hij niet meer in principe veilig is of beschermd is voor een groot deel. We hebben zijn influence aangepakt, waardoor hij gewoon veel minder mensen krijgt en mankracht heeft, zeg maar, om terug te vechten. En we gaan nu achter zijn geld aan. En wat we hierna dan nog over hebben is smuggling. Maar ja, als je geen producten hebt, kun je ook weinig smokkelen. Dus het heeft allemaal een beetje met elkaar te maken en het leek me het leukste om production te doen. En als ik even naar de map ga, dan kun je ook zien wat de bedoeling is. We gaan allereerst Okoro aanpakken, wat 2 skulls is. Dan vervolgens gaan we naar Tabacal, wat 3 skulls is. Daarna gaan we naar Villa Verde, wat 4 skulls is. En daarna gaan wij naar Libertad, wat 5 skulls is. Dus we gaan mooi opvolgorde, alle skulls bij langs. En we bewaren het moeilijkste voor het laatste. En we gaan natuurlijk achter El Yayo aan, ook al was het eigenlijk El Yayo, maar ja, El Yayo klinkt zoveel leuker. Dus dat is de planning, ik ga nou even Okoro verkennen en dan zie ik je zo meteen weer bij de eerste missie. En die eerste missie is gelijk een hele interessante en hopelijk hele explosieve. We moeten namelijk een convoy stoppen, waar de assistent in zit van El Emisario. Vervolgens moeten we aan de hand van hem een code krijgen van Keypad en dan een of andere productiefabriek gaan saboteren. Nou hoop ik dat saboteren inhoudt opblazen. Het zal altijd leuk zijn. En als het goed is komt hij zo om de bocht. Dus wij gaan... Ik weet trouwens niet waar hij naartoe gaat. Het kan ook zijn dat hij rechtdoor gaat. Dus we gaan hier mijnen droppen. Zal ik alvast even equippen. En dan moeten we uitkijken voor fucking civvies die ook nog rondrijden. Anders blazen we die op. Daar zitten we ook niet op te wachten. Ik zal het aan deze kant plaatsen. Eventueel plaatsen we er 2. Weg hier. En dan moeten we eens even kijken of wij die gasten kunnen stoppen. Dit is een beetje cover. Een steen. Waarom niet? Grenade launch voor die achterste auto eventueel. Komt helemaal goed dit. Oké, aan de kant. De eerste die gaat zo meteen boom. Yep.
Watch your shots. Wait. En dat is de tweede auto. En de assistent staat hier. Gezellig. Komt er maar even mee. Dat ging perfect eigenlijk. Echt perfect. Target. Vertel maar eens even wat je weet, meneer. Code to the cocaine factory. What is it? I've got two boys, two little ones, mis chiquitos, Gustavo and Felipe. I've got pictures. You want to see them? No, I don't want to see the damn pictures. Just give me the access code and we're done. Pero qué es eso? What's the matter? You don't like kids or something? Jesus. You want to go home to Gustavo and Felipe? Just give me the damn number. Who bueno? Okay, we got the code. I'm sending you a virus to upload into the factory's automation software. It'll screw with the chemical processing in subtle ways that'll spoil the coke, then brick the machines when someone tries to remove it. That'll cost Santa Blanca a lot of product and take the factory out of action for months. Hoi, snel weg naar die cocaïnefabriek. En natuurlijk, aangezien het nacht is, gaan we weer met de helikopter een awesome Mission Impossible infiltration doen. Zo gaan we zo meteen uit de heli springen en landen bij ons objective. Dat is tenminste de bedoeling. En ik hoop dat het een beetje gaat werken, zoals gepland. We gaan eerst even mooi vliegen. En dan kijken of ik een beetje mooi kan landen. Ik hoop het. Want we moeten daar dus ongeveer zijn. Ik heb nu een parachute. Een beetje geluk kan ik op het dak landen. Nice. Copy that. Okay, dat klonk ook heel goed. Break shit. En dit is inderdaad heel erg groot. Ja, maar ik figured dat was typical cartel bullshit. This is something else. Makes no difference to me. The bigger they are, the hotter they burn. Know what I'm saying? En hoe groter de explosie, mag ik hopen. Er is genoeg vuur. Genoeg brandstof. Ik ga wel even met night vision, omdat het anders gewoon te donker is. Maar we moeten hier naar binnen toe. Ik ben echt perfect op, echt op een perfecte plek geland. Daar ben ik heel erg blij mee. Nou moeten we alleen nog naar binnen. En met een beetje geluk werkt het gewoon hier via de trap. Please. Please, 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 please. Deze deur is dicht. Kut. Zooi. Dan gaan we even omlopen. Oké, deze deur ook niet. Gaan we van deze kant kijken. Wat meer inzicht. Wat mij iets meer stoort, maar komt goed. Kijk, daar is de keypad. Use. Tot nu toe gaat onze Mission Impossible missie nog goed. Heel erg nice. Moeten we naar boven toe? Nou, dan kunnen we hier gewoon gaan lopen. Niemand die ons ziet. Want er is gewoon niemand. Oké, deze moeten we hacken. Moeten we dat ook even doen. Controls are foobard. That'll shut down the factory for months. Where to next? Search the warehouses. We take out any cocaine stocks we find and then we exfil. Copy that. Yes, nou wordt het leuk. We gaan dingen kapot maken. Dat is fantastisch nieuws. En we hebben eentje hier links van ons en eentje rechts. Dan doen we eerst die hier links. Het is kut met al dat licht erbij. Is het lastig met night vision goggles af en toe? Ja, we hebben een fucking SAM site. Gezellig. Ah, daarboven zit iemand. Niet. Ja, daar. Come on. Wat zei ik? Kan ik die echt niet spotten? Oh, ik stoot een barrel. Hoe gaan wij die shit kapot maken? Gewoon opblaas lijkt mij mijn granaten. Waarom niet? Oké, het lijkt hier veilig. Suspected. Hij heeft wat gehoord. We hebben heel veel sinkmarken. Voor het geval dat. Oké, engage. Die gast is neer. Deurtje openen. Oeh, ik kan het nog beter doen. Als ik wel. Oeh, fucking hell, nevermind. Ik wou eigenlijk C4 plaatsen hier binnen en dan naar die andere kant rennen. C4 laten exploderen. Iedereen loopt dan hier naartoe terwijl ik bij die andere sta. Maar aangezien er wat mensen binnen zitten, gaat dat niet goed komen. Ik had, heeft niemand het gemerkt, maar er zijn toch wel mensen die dat gemerkt hebben. Dan gaan we dan. Grenade. Grenade. En dan moet zo meteen nog een grenade naar boven, denk ik. Of met een beetje geluk. Wat, is dat niet kapot? Come on.
Oké, granaten naar boven. Kan ik erop schieten? Nee, niet echt. Oké, nog granaten erop. Zijn we klaar? Ja, oké, nice. Naar die andere kant op. We hebben niet echt vervoer, dus we gaan gewoon lopen. En wel even hier langs, hier is het wat rustiger. Er komt ook gelijk een fucking heli op ons af. Fucking hell. De hele... Oh god, de hele fabriek zit achter ons aan. Ga jij maar eens even neer, klootzak. Oké, dus nou wisselen. En dan deze kant opblazen. Ik heb nog een paar granaten, dus het moet goed komen. Kan ik hier langs? Ja, ik kan hier door. Zitten we ook gelijk veilig van die heli. Ik kan die heli wel even neerschieten trouwens. Kom maar eens even hier. Goeiedag. Zo, dat is de heli. Dat gaat wel vrij goed zo, of niet dan? Wat de hel, jongen, die heli. Het zag zo droog uit. Okay. Klim, deurtje openen. Zijn hier ook mensen binnen? Nee, hier zijn geen mensen binnen. Dat is lullig. Oké, okay. Daar heb je een granaat. Ga ik even refillen. Waar was dat? Hier. Dan pakken we even granaat op. En dan kan ik nieuwe dingen gooien. Zo, veel plezier. Als het goed is, is alles kapot. Nice, we did it. Nou, de hele basis nog. Holy fuck. Never mind. This will put LMSRO's nuts in a vice. He'll have to come out of hiding to deal with the fallout, and then he's ours. Fuck, die laatste was propaantank. Daar had ik even niet op gelet. Maar dat ging verder op zich wel goed. Dan gaan we snel door met de volgende missie. En zo gaan we van een grote cocaïnefabriek op het land naar eentje op het water. Daar tussen de rotsen in ligt namelijk een omgebouwde vissersboot. En die is omgebouwd tot cocaïnefabriek. En wij gaan er naartoe varen en die kapot maken en hopelijk ook opblazen. Want ik mis toch wel de explosies in deze game. Ja, we blazen wel eens dingen op bij een convoy en shit. Maar ik mis echt gewoon een tactical nuke inbound, zeg maar. Dat is echt een ding wat ik mis. Maar hey, misschien komt het nog. We wachten gewoon geduldig af. En we gaan ook even kijken of we überhaupt hier een beetje in de buurt kunnen komen. Want er zijn voor mij aardig wat enemies. Ja, ik zie daarboven ook weer iemand staan. Met een beetje geluk. Rustig aan met die boot. Oké. Dus hierboven is iemand. Nou is de vraag, is er een manier om boven te komen? Kan ik de boot opklimmen? Dat weet ik eigenlijk niet. Dat is wel een goede vraag. We gaan er even uit. Kan ik klimmen op de boot? Nee. Dat is kut. En anders kon ik eventueel vanaf de boot daarop klimmen. Dan op dat randje nog weer naar boven en dan zo naar die gas toe. Maar dat was hem dus niet. Dan gaan we heel even zwemmen. Ook leuk. Even kijken of er een plekje is waar wij naar boven kunnen. Of op zijn minst even droog kunnen staan. Dan kan ik met de drone gaan kijken. Want dit doet hem ook niet. Damn. We moeten gewoon via de verplichte manier zo'n beetje, denk ik. Dat is kut. Kan ik hier naar boven klimmen, please? Please, game. Please, please. Oh ja, klim. Dat was een goede optie. Klim. Dank u. Ja, kijk, hier kunnen we naar boven. Oké, dan gaan we even met de drone kijken eerst. Dan weten we wat er allemaal is. We weten dat daar een sniper is. En daar wel andere mensen. Dit is dus cocaïnefabriek. Wat hebben we verder allemaal nog? Nog een sniper. Zit wel mooi op de rand, moet ik zeggen, Dila. Hier zit sowieso een sniper in. Twee zelfs. Wauw. Daar ook nog een... Jezus. Fucking hell game. Hoeveel snipers wil je op één plekje gooien? Dat zijn er al 5. Hebben we daar nog nummer 6? Zijn er nog meer? Ja, 7. Fucking hell, 7 snipers op één plek. Nou ja, op zich niet erg. Die gaan zo meteen allemaal wel dood als er maar ligt. Maar ik moet eerst even naar boven toe. En ik wil natuurlijk iedereen even spotten. Die gast kan me eventueel zien. Als hij goede ogen heeft, ziet hij mij. En bij die boot is nog iemand. Oké, we hebben iedereen getagd. Dat is positief. Ik denk, als het werkt tenminste. Want het is afhankelijk of mijn lui in het water zitten. En dat zitten ze. Wat kut is. Gaan ze op het land staan, dan kan ik wat doen. Want zolang zij in het water zitten, dan schieten ze niet. Wat heel erg kut is. Dus ik moet eerst zorgen dat zij wat gaan doen. Ik weet niet of ik hier langs kan eventueel. Lijkt me niet dat dit gaat werken. Nope. Oké, dan gaan we hier naar boven.
Als het goed is, ziet niemand mij. We zitten op zich op een veilig plekje. Die gast ziet mij ook niet. Ik kan wel naar zijn plek toe. En dan kan ik vanaf zijn plek de rest snipen. Dat is een beetje het idee nu. Dat is het fijne aan de sniperplek. Die heeft altijd een goed overzicht. Daarvoor is die gemaakt. Nu is alleen het punt. Wat zijn mijn teammates? Oké, die zijn nog niet helemaal in positie. Dus dan untag ik even. Puur zodat zij niet... misschien zitten dan. Kijk. Maar puur dat zij niet eentje gaan killen bijvoorbeeld. En dat dan iedereen in paniek is. Want daar zitten we natuurlijk niet op te wachten. Dus voor mij zijn er twee op land. Ja, dat is positief. Dan kan ik in ieder geval die twee... Sigmarken als die derde ook even op het land komt. Of die zit op zich op volgens mij een klein eilandje. Dat moet nog wel goed komen. Als ik nou die gast ga snipen... Kijken. Het zal goed zijn. Ja. Yep. Nice. En niemand heeft wat gemerkt. Oh, yeah. Zo, so cool. Oké, er is wel iemand die aan het schreeuwen was. Die zal niet blij zijn. Maar... oh. Die gast zullen we zo meteen even sinkmarken. We gaan nou gewoon mooi even snipen. Een paar mensen uitschakelen. Voor zover het kan. Oh. Er zijn mensen wel een beetje achterdochtig. We gaan denk... Die duurt even sink shotten. Kom op jongens. Af en toe dan werkt het niet. Dan blijft die tank niet staan. En die twee lui die erboven zitten. Oké, alleen nummer 3 nog. For fuck's sake. Lost visual. Dat is niet het moment. Om visuals te losen. Hey, wie loopt daar? Dat is een civi. Okay. Oh, ze zijn in paniek. Ze hebben door dat er iemand bezig is. Dat is minder. Ik kan hem niet echt snipen. Sowieso, moet je kijken hoeveel mensen hier zijn. Dat is belachelijk. Oké, okay, die is neer. Oh fuck, ik moet even volledig doorladen. Dat is het kut aan deze sniper. Ze hebben een idee waar ik ben, maar ze weten niet precies waar ik ben. Dat is eigenlijk wel cool. Ze sprayen nu gewoon een beetje. En die gast kan ik niet echt zien. Wat fucked is. Die ook niet, maar ik weet waar die is. Dus dat helpt wel. Oeh, jij hebt zoveel geluk gehad, dude. Oh ja. Scheelt dat ik penetration damage heb. Waar is die dude? Oh, er komt een heli aan. Oké, dat is minder. Dan gaan wij eens even naar beneden. Ik zie niet heel veel waar is die heli ongeveer. Daar. Bam! Ik ben er vrij goed in geworden met de grenade launcher. Om lui te killen. Nou, eens even kijken. Oké, die gast kan ik nog wel zien, denk ik. Maar die is een bukker. Fuck hem ook. We gaan gewoon naar die boot toe. Gaan het opblazen. Goeiedag. Ik zou inderdaad even van die boot afgaan als ik jou was. En nu? Open de gas cylinder. Die is aan deze kant. Oh. We gaan daadwerkelijk iets opblazen. Jee. Oké, dat is ook wel aan die kant. Het zit er natuurlijk naast. Natuurlijk. Ik denk we gaan boven ook nog iets doen, maar... Nope. Weg van die boot af. Heel snel. En weg hier. Die sniper die ziet me bijna. Oh, dat was mis. Heel erg mis. En dat was volledig raak. Perfect. Mevrouw, ik zou weggaan bij die boot als ik u was. Ik ga het zo meteen boom doen. Op een paar seconden. Ik ga hier mooi staan. Dit is een mooi plekje om te genieten. Kijk dan. Perfect plekje om te genieten van een explosie. Bring it. Nice. Zo zie ik ze graag. Dat was een goede explosie. Dankjewel, Jim. Precies. Helemaal mee eens. Alright, dan gaan we nog wat meer dingen kapot maken. Geen probleem. En we hebben weer een Mission Impossible missie. Niet in de nacht en niet vanuit een heli. Maar wel op de grond en stealth. En het ding is dat we een rotswand gaan beklimmen. Voelt wel redelijk Mission Impossible-achtig naar mijn mening.
Het is tenminste mijn bedoeling om hopelijk via die muur bij die rotsen te komen, er overheen te klimmen en zo binnen te komen. Want het is nogal behoorlijk druk hier aan de rechterkant. Er is ook nog een spoor en een station ernaar, waar alle enemies zijn. Niet echt super chill. En daarbinnen moeten wij allerlei ovens en mixers kapot gaan maken. Dus dat gaat ook nog leuk worden. Het gaat sowieso niet volledig stealth zijn. Maar als ik binnen kan komen, stealth, dan ben ik al heel erg blij natuurlijk. En tot nu toe gaat het goed. En dan wordt het nu een uitdaging. Hopelijk kan ik hier even naar boven klimmen, please. Ja, oké. Perfect. Dat is al één ding. En dan kan ik even zo hier overheen. En hier naar boven. Kijk. Het is gelukt. Nice. Heel erg nice. Het is ook gestopt met regenen. Er zijn nog wel veel enemies hier binnen. Dus dat is minder. Daar hebben we ook al een dude. Oké, lopen die twee naar elkaar toe. Het zou perfect zijn. Als mijn teammates ze dan neerschieten. Voor de rest merkt niemand dit, denk ik. Hoop ik. Even wachten. Oké, ze zijn allebei een beetje uit zicht. Nice. Oké, we gaan... Oeh, er komt nog iemand aan. Ik ga hier heel veel liggen. We gaan eerst even met de drone kijken. Voordat wij volledig gespot worden en de lul zijn. Want die gast kwam ook al naar ons toe lopen. En ik stond eigenlijk op het punt om net naar beneden te springen. Maar we hadden lul geweest. We zouden ook met de boot naar boven kunnen. Is ook nog een ding geweest. Is dat een tunnel? We might be able to use them to get into the site undetected. You ain't worried about rubbing up against all those chemicals? Hey man. Damn. Your body parts never hurt anybody. Dat is ziek. Kom we zo binnen dan? Oh ja. We got a Sicario. We're in. Dat zijn de mixers. Dat zijn grote mixers. Dat is echt ziek. Naar boven. Oké. Ik wil natuurlijk niet gespot worden. Dat zijn hele grote mixers. Dat zijn gewoon civies. En waar zijn die andere dingen dan? De ovens zijn aan deze kant. Het zijn ook prima ovens. We kunnen dus eventueel via... Oh god, die drainage shit. Ik weet niet hoe slim dat is. Het is een optie. Dan komen we daaruit. En die gast die gaat naar beneden toe. Of nee, die loopt er gewoon langs. Oké, nou we weten in ieder geval een beetje hoe het hier zit. Er is nog één gast, niet duidelijk, maar we gaan naar beneden. Oké, zij hebben die gespot volgens mij, ja. Oké. Zij hebben de laatste gepakt die ik nog niet had gezien. We kunnen eventueel dus naar beneden gaan. En dan via de buis weer naar boven. Ik weet niet of dat... Ik zit er dan midden tussen de enemies ook. Maar aan de andere kant kan ik dan mooi met C4 gaan spelen. En hopelijk zelfs nog gewoon weglopen zonder dat iemand iets merkt. Dat zou helemaal fantastisch zijn. Hoe zit het hier? Oké, daar hebben we nog een gast. Kan ik hier naar beneden? Nee, niet echt. Oké, we gaan wel gewoon naar binnen toe via de deur hier. Tot Civi. Ja. Goeiedag, Civi. Ik doe niks. Ik ben, oh. Sorry, Civi. Maar... Hij stond ervoor, wat moest ik anders doen? Anders was mijn cover blown. Oké, er zijn wat mensen in paniek. Dat is kut. We zijn volgens mij sowieso de lul. Oeh, dat zijn er twee. Kut, sorry, dat was een beroerd misschot. Oké, niemand heeft nog iets gemerkt. Er zijn wel mensen in paniek. Ze hebben wel wat gemerkt, maar ze weten niet waar ik ben. Dus dat is positief. Die gast die loopt hier omheen. Dus ik probeer te backrapen. Maar volgens mij komt er ook in mij backrapen. Sinkshot eventueel. Sinkshot die gast is. Kun je die Oh, wat is er? Fuck you. Is die andere gast niet buiten? Mooi, die zijn neer. Oké, tot nu toe zijn we eigenlijk nog goed bezig. Niemand heeft iets gemerkt hier binnen.
What the fuck? Ik dacht echt dat we geheite lul waren. Damn. Oké, dat was verkeerde. C4. Even helemaal door weer. Dan ga ik weer te snel. Oké, dank u. C4. The demo's primed. Daar C4 op. En dan hier eentje. I got the C4 primed. Ik hoop dat die middelste meegaat. Geen idee. Ik heb ze in ieder geval 2 geplaatst. Dan kan ik zo die ovens opblazen en dan gaan we er vandoor. Er is ook nog een document boven. Dus ik zou heel even kijken of ik misschien snel naar boven kan. Volgens mij kan het alleen via buiten, of niet? Ja. Dan gaan we heel even naar buiten toe. Als we er toch zijn, hè, neem ik even het document mee. Lijkt me wel zo logisch. En aangezien niemand doorheeft dat we hier zijn, moet het helemaal goed komen, lijkt mij. Gaan we even oversteken. En vanaf hier kan ik op zich ook wel die andere dingen kapot maken. Kunnen we gelijk naar beneden toe, naar die snipertoren. Via de drainage dingen. Dan komen we bij die sniper uit en dan kunnen we daar gewoon ontsnappen met de boot. Dat was mijn escape plan. Dat lijkt mij een heel goed plan. Ik weet niet hoe de uitvoering gaat zijn. We gaan nu in ieder geval naar beneden. En ik ben er klaar voor. Heel even grenades pakken, zodat ik kan gooien. Werkt het niet? Oh, for fuck's sake. Oké, ik moet eerst C4 zo doen. Oké. Dat is dat. En nou deze ovens nog opblazen. Sorry, Sivi. Ik heb je maar niet voor gestaan. Zijn we klaar? Zijn we klaar? Mooi. Newman, dit is Pat Kattari. The damage you've done in Okoto has made El Emisario very nervous. He's terrified of what El Yayo will think when he finds out how much production capacity has been lost. Sounds good so far. To make up the difference, El Emisario has ordered his men to take over a hospital in Okoto and convert it into a cocaine lab. Son of a bitch. We must keep the cartel from taking over the hospital. It's vital to the people of Okoto and to my people as well. I have sent a small force to defend the building, but it's not enough. They won't last long without help. Understood. Tell your people we're on the way. Dan gaan we daar naartoe, maar wel in de volgende part. Ik hoop dat je het heel erg leuk vond om naar te kijken. Als je het leuk vond, vergeet zeker niet even te liken. Dan hoop ik je te zien in de volgende video. Laters!